Ik ben Jos. Kunst is sowieso een extreem luxe artikel. Waarbij ik wel gelijk wil zeggen van ja, ik vind heel erg dat kunst moet. Ik ben Jan-Jelle van Hasselt. Ik ben een veeleter van musea. Het is voor mij ook altijd een beetje bijtanken. Hallo, goedemorgen. Goedemorgen. Ik ben Marieke Splithoff. Hallo. Jos, Jan-Jelle van Hasselt. Nou, welkom op het Loo en wij gaan onze nieuwe aanwinst bekijken. Leuk. Gaan jullie mee naar binnen? Ja, graag. Ja? Dit paleis is gebouwd als jachtslot voor prins Willem III en zijn vrouw Mary Stuart. Het was in die tijd hypermodern. De dame die ons rondleidde, keurige dame. En het is ook allemaal keurig opgepoetst en het staat allemaal keurig. Het is allemaal keurig stof, keurig. Ik zie vrij veel bloot. Yes. Ja, daar raak je nou een punt wat precies met deze uitzending ook te maken heeft. Want we zullen nog meer bloot zien in deze uitzending. Er waren twee werelden. Er was een mensenwereld van wij hier op de aarde. En er was een hogere godenwereld die natuurlijk helemaal ontleend was aan de Griekse en de Romeinse oudheid. En die goden en die godinnen, die waren schaars gekleed. Het mag dus niet gezien worden als plaatsvervangende 17e-eeuwse pornografie. Ja, dat weet je natuurlijk nooit. Hè. Je kan je best voorstellen dat die mannen zich dat toch al zitten te verlekkeren, toch? Dat zou ik me goed kunnen indenken. Hier is het. Nou, ik zal even vertellen. Dit is dus geschilderd door Gerard van Honthorst in 1629. En dit zijn de drie kindertjes van Frederik Hendrik en Amalia van Solms. Ik vind het een werk van grote kwaliteit. Ja. En ook een heel frivol en luchtig werk, wat dan ook wel weer heel leuk past in zo'n plek waar het allemaal vrolijk is. Wij kenden dit schilderij uit de beschrijvingen in de oude inventarissen van de stadhoudelijke paleizen. En daar wordt het dus altijd genoemd prins Willem, prinses Louise en prinses Henriette, houdende een panter bij de teugel of zoiets. En ik heb altijd gedacht van, god wat moet dat een spannend schilderij geweest zijn. Wat jammer dat dat nou niet meer bestaat. Nou en in 2009... daar hing het op de Defaf in Maastricht. Nou, mijn adem stokte. Ik dacht van nou, dat moet dat schilderij zijn met die panter. En ik dacht eerst van, oh god, ik wil het schilderij zo graag hebben. Maar zoveel geld, dat krijgen we natuurlijk nooit bij elkaar. Maar in ieder geval, er is een heel traject is er toen in gang gezet. Waarbij dus heel erg veel geld van die prijs ook afgegaan is. Dat schijnt dan toch weer te kunnen op de een of andere reden. Dus toen in het voorjaar van 2009 konden we zeggen van nou, dat schilderij is van ons. Ik vond het een heel charmant schilderij, maar gevoelsmatig als je alleen maar puur kijkt naar het beeld. Het jongetje met de traan ernaast zou niet misstaan. Maar het zou dus zomaar kunnen dat dit toch een symbool is voor het veroveren van de zilvervloot. Ja. Zoals Marieke het vertelde, was het een puzzelstuk wat precies past. En ik denk dat het voor het Loo ook echt zo is. Marieke die zelf er heel erg van overtuigd dat het onmisbaar is. Uiteindelijk kijk je gewoon naar een lab met verf. En een stukje geschiedenis. Ja. Goedendag, Jos van der Weijden. Goedemorgen, Evert van Straten ben ik, directeur van het Columinium Museum. Hartelijk welkom. Ik ben jullie gast hier en ik laat jullie de aanwinst zien en ook wat van het museum. Het is in principe de droom van Helene Krullemuller geweest om het museum hier op deze plek te vestigen, midden in de natuur. En eigenlijk werd haar missie in het leven om die moeilijke kunst van haar tijd, om die te verklaren aan het publiek van haar tijd en de mensen er enthousiast voor te maken. Dank je dan. Daar is hij dan. Tot de streep. Zwart vlak. Punt. Schoolbord. Wat hangt dit lelijk? Ja, dat waren mijn eerste gevoelens bij dit werk. Ja. Zoals we net ook al bij Armando hadden. Je moet een houding meenemen dat je in principe welwillend er tegenover staat. Ja, de opmerkingen die ik bij Armando maakte over ja, dit stelt echt vragen. Dat nu ik deze zie, vind ik Armando eigenlijk een beetje knutselig. Ja, dat vind ik, ik vind het serieus, vind ik dit heel mooi. Heel woest.
het raar is dat je zou verwachten dat je daar heel veel uitleg bij nodig hebt, heel veel tekst. Ja. Maar op een bepaalde manier, hoe minder er is, hoe minder uitleg ik nodig heb. Wat hij deed is wel olieverf gebruiken. En hij ontleende aan Mondriaan eindeloos olieverflagen over elkaar. Okay. De kleur was zwart, hoewel er ook vaak heel veel blauw doorheen gemengd wordt. Maar voor de gemiddelde bezoeker is het gewoon een heel suf zwart doek. Je kan er een verhaal bij vertellen. Ja, maar dat hebben we dus wel. Die tekst kan ik je meegeven, bij wijze van spreken, maar dat is een tekst. Nee, maar in het hier en nu zie je dat dus niet. Het probleem is natuurlijk, als je dat hier zou opwarmen, dan klopt dit werk niet meer. Ja, maar als, kijk maar dan even, nou mijn beurt. Je ziet daar dus vieze stofrandjes. Je ziet hier een lelijke sticker met niet aanraken, please don't do. Touch? Ja, dat is wel overheen gelopen. Van die zielige draadjes. Ik vind het allemaal armoedig. En dan komt zo'n werk voor mij ook totaal niet over. Ja, ja. Ik vind dat het werk zo sterk is dat er niet echt afbreuk aan doet. Ja. De aankoop van het loop vind ik de beste aankoop. Omdat die zo overduidelijk een historische band had met de plek, daar weer terugkwam. Bij mij tenminste ook gelijk wel een snaar raakte in zijn zoetigheid en in zijn symboliek. Waardoor ik echt dacht van nou, dit is echt een goede aankoop met een hele mooie toegevoegde waarde. Nou, als ik dan kijk naar Paleis het Loo, is daar niet zozeer een kunstwerk gekocht als wel een geschiedkundig document. Als ik gewoon puur naar mijn eigen interesse kijk en wat ik interessant vind, ja, dan zeg ik van ja, ga voor de zwarte ding. Maar wat de beste aankoop is, dat durf ik op dit moment niet te zeggen.